zit er nog niet vast. Ja. Ja, even wachten. Hoi. Nou horen jullie mij wel. Dan zal ik hem uitzetten. Hoi. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom vandaag in Boxtel bij de keuring van de vriezer. Goed. Ben ik te verstaan? Ja? Oké, dankjewel. Goedemorgen allemaal van harte welkom op deze IBOP hier in Boxtel. Wij gaan nu beginnen met de rijproef en met nummer 1, Panamera van de Holshoeven, gereden door Fleur Bos. Fleur, als je zover bent, dan mag je beginnen. Succes! Ja. A, ik zie, binnenkomt het oude eraf. C, linkerhand. A, ik zie, binnenkomt het oude eraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote holte. EB,
Tussen H en C, overgang auto eraf. En XK veranderen en eraf vooruit. En XK veranderen en eraf vooruit. Tussen F en B, overgang stap. Tussen F, B, overgang stap. Tussen F en B, overgang stap. B, E, houden. Gewoon de volgende, en we eigenlijk pas een stap vooruit. B, E, houden voor de volgende, en we eigenlijk pas een stap vooruit. E, oude stappen tussen E en K, overhouden eraf. E, oude stappen tussen E en K, overhouden eraf. A, X, A, grote volte. A, X, A, grote volte. De volte tussen X en A, oude op links aanspringen. De volte tussen X en A, oude op links aanspringen. B, B, grote volte. B, B, grote volte. De volte tussen E en B, echt gewoon vooruit. De volte tussen E en B, echt gewoon vooruit. Tussen M en C, overhouden eraf. Tussen M en C, overhouden eraf. Tussen M en C, overhouden eraf. E met E, grote volte op de grote paal als een strekking. E met E, grote volte op de grote paal als een strekking. Tussen E en K kun je de maat maken. Tussen E en K kun je de maat maken. Tussen K en A overhouden stap. E en K kun je de maat maken. Tussen K en A overhouden stap. F, X wenden. F, X wenden. Tussen X en weer handen doen. We hebben de proef gezien van Panamera van Ranshoven. Netjes voorgesteld. In een goede houding, mooi stil in de aanleuning. De stap is heel ruim en soepel. Mooi door het lichaam. En ook nog een mooie overstap. De draf is bij het verruimen een beetje loperig nog. Iets hoger ritme. Zou er nog wat meer souplesse mogen tonen. De galop, de rechtergalop, voldoende bergop. Mist hierin een beetje ruimte nog. Linker galop met voldoende balans en ritme. Ook wel voldoende bergop. Maar zou ook nog wat meer ruimte in het voorbeen mogen hebben. We zijn tot de volgende zijdes gekomen. De stappen 8. De draf 6,5. De galop een 7. Houding balans 7,5. Souplesse 6,5. Schakelen 7. Impuls 7. Komt op 78,5. Nu kijken naar Tjitske Driske. Wie de ruiter is, dat weten we zo niet. Vader is het Tide, moedersvader Onne.
eigenaar Zomerstaat BV in Mijnsheerenland. Als u zover bent, dan mag je starten. Succes! AXC binnenkomen in arbeidsdrang. AXC binnenkomen in arbeidsdrang. C linkerhand. C linkerhand. 111 grote voltuin.
Tjitske Driske. Een merrie met, of een paard met wel een mooi silhouet. Werd ook netjes voorgesteld. De stap is ruim met voldoende lichaamsgebruik, maar zal wat actiever mogen en even wat meer expressie mogen hebben in die stap. De draf heeft veel trik, met name in het achterbeengebruik is goed, met veel buiging, maar heeft dan wat moeite nog met de verruimingen. De galop, zowel linker als rechter galop, nog wat neerwaarts, nog wat hoog ritme en ook nog wat moeite met de verruimingen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draf 6,5, galop 6, houding balans 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, komt op 73 punten. En als het goed is gaan we nou naar nummer 3 kijken. Sarah van Dulven met Amazone, dat weten we niet. Het is een teun uit een Duitse. Als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 3, Sarah van Dulven. Paard ook wel met een mooie silhouet. Zou in alle gangen nog wat meer souplesse mogen tonen, iets meer lichaamsgebruik. Wordt wel netjes voorgesteld. De stap is vlijtig. Dan zou ik hierin wat meer souplesse mogen tonen. En even wat afgepast, zoals we dat noemen. Dat zou ook wat ruimer kunnen, wat resoluter, ook in het achterbeengebruik. De draf. Het voorbeen heeft wel voldoende manieren, maar loopt nog wat in een hoog ritme, vaak nog wat diep, heeft nog wat moeite met het verruimen. En de schoudervrijheid en het zweefmoment, dat zou ook nog wat beter kunnen. De galop, beide keren, zowel op links als op rechts, springt hij netjes aan. Maar toch in de houding nog een beetje neerwaarts. En een hoog ritme zou hierin nog wat meer tot dragen moeten komen. De volgende cijfers, de stap is een 6, de draf 6,5, galop 6,5, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, eindtotaal van 72,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 4. Klopt dat? Didi van Boskzicht, gereden door Fleur van Kempen. De vader is Julius en de vader van de moeder is Onna. Als je zover bent, mag je starten. Succes!
proef van Didi van Boskzicht. Een heel royaal paard. Met veel maat en formaat. Laat zich ook wel goed rijden in de proef. De stap is actief, met een goede houding en heeft tact. De ruimte en de overstap, dat zou nog even wat duidelijker kunnen. De draf heeft ook wel weer een goede houding. Veel buiging in het achterbeen, maar er zouden nog wat meer mogen ondertreden. De galop, wel goede houding en sprong, ruimte en regelmaat. Met een goed achterbeen gebruikt. Maar in totaal, de houding van een paard is goed. Maar de balans, dat is soms wel eens een beetje minder. Hij valt nog eens een keer naar binnen toe of naar buiten toe. Dus daar zit nog wel het een en ander aan te winnen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. 7 voor die stap, 7 voor de draf, 7,5 voor de galop. 6,5 voor houding en balans. En dat heeft te maken dus met meer balans dan over de houding. De souplesse is een 7, schakelen een 7, impuls 7. Eindtotaal van 77 punten. Dus gaan we nu met nummer 5. O. Katrin. Vader Ferdinand van de Goorsteeg. Moeder is een dochter van Onne. En als de Amazone zover is, dan mag ze beginnen. Succes.
Katrien. Een heel braaf paard. Dat laat zich ook best wel fijn rijden zo. Het is niet schrikachtig, niet gespannen enzovoort. Dus dat zit wel goed. De stap. Heeft wel tact, is ook wel actief. Maar zou in het voorbeengebruik nog wat ruimer mogen, wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De draf. Laat hij nog wat weinig buiging zien, wat weinig kracht, draagkracht in het achterbeen. En bij het verruimen. Wel pakt hij nog wel zoveel ruimte, dan moet hij het wel doen vanuit een hoog tempo. De galop, dat is nog vaak een hoog tempo, nog te veel stuwend. En mist hierin nog wat balans en draagkracht. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 6,5, de draf 6, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, komt op 67,5. Dan gaan we nu zo kijken naar Silke van 3 Huskes. Huske. Zo. Met Fleur Bos. De vader is Tide, de moeder is de dochter van Beert. Klopt dat? Welk nummer? 12? 12 of 13? 12. Oh, 13. Oké, sorry. Sorry. Nou, dat kon ik niet goed zien, maar goed. We gaan nu kijken naar nummer 13, Sjoukje R. van het Hermalen. En Mathies. En de moeder is de dochter van Duitser. En wordt gepresenteerd door Fleur Bos. Succes.
schaal de hand veranderen en de draf verruimen. M, ik schaal de hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B over naar de stap. Tussen F en B over naar de stap. Tussen F en B over naar de stap. B, E, houden voor de grond naar de enkels een stap verruimen. B, E, houden voor de grond naar de enkels een stap verruimen. E, hou ik stappen tussen E en K over het graf. E, hou ik stappen tussen E en K over het graf. A, X, A, grote holte. A, X, A, grote holte. Op de holte tussen X en A, als je links uitspringt. Holte tussen X en A, als je links uitspringt. B, grote holte. B, grote holte. Op de holte tussen E en B, engsprong verruimen. Op de holte tussen E en B, engsprong verruimen. Tussen M en C, ogen uit de graf. Tussen M en C, ogen uit de graf. E, groot worden op de grote paardenhals en strekken. E, groot worden op de grote paardenhals en strekken. Tussen E en K deur de maan maken. Tussen E en K deur de maan maken. Tussen K en A overgang oude stap. Tussen K en A overgang oude stap. F, X wenden. F, X wenden. Tussen X en G handen en voeten. Van het Hermalen. Een hele stoere merrie. Met heel veel houding. Loopt ook bergop. En zou ook wel fijn nageeflijk. We zouden alles toch nog wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. En de stap is mis wat buiging achter. Dat is wel weer heel actief. Met voldoende ruimte. De draf. In veel tact, regelmaat, maar bij de verruimingen zou hij nog wat meer zweefmoment mogen tonen. De galop, veel sprong, bergop, regelmatig ritme en balans heeft hij daar wel in. En zou nog ietsjes meer tot dragen mogen komen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Stappen 7, draven 7, galop 7,5, houding balans 7,5. Souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5, eindtotaal van 79.
Gaan we nu kijken naar nummer 7, klopt dat? Oh ja, is het 8? Ja, oké. Je mag even tijd nemen hoor. We gaan zo kijken naar nummer 8, Maaike van het Wilbroek. De jonge Ime en de dochter van Beert. En als je zo eventjes mag je hem even laten verkennen. En als je denkt van nou, het kan wel, dan mag je beginnen.
van de Wilbroek. Na eerst een beetje spanningen liet hij zich toch in de proef netjes rijden. Een paard wat gewillig is verder wel. Dus het helemaal allemaal heeft gezien. En in totaal, de proef, ja, dan zou hij nog even wat meer balans mogen tonen. Valt nog wel eens door de binnenbenen heen. En zoekt daar nog wel eens wat steun aan. En valt naar binnen in de wendingen. Ook nog eens een beetje op de volte. De stap, die vinden we wel zuiver. Zou wat actiever kunnen. En wat meer expressie in de buigingen, met name in het achterbeengebruik. De draf is gemakkelijk en takmatig. Met voldoende verruiming. Maar toch weer een beetje neerwaarts. En komt er nog een beetje draagkracht op tekort. De galop, voldoende ritme. De linkergalop is ietsje beter, heeft iets meer sprong en ritme als de rechtergalop. Dan blijft het nog een beetje vlak, ook een beetje neerwaarts. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. 6,5 stap, de draf 6, de galop 6,5, houding balans 6, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, eindtotaal van 69 punten. Dan gaan we nu naar 9. Nummer 9, Lotte van Bloemhof. Een Johannes uit de dochter van Stendert. Wanneer je zover bent, mag je beginnen. Succes.
Lotte van Bloemhof. Paard met een mooi silhouet, geeft ook een mooi beeld. Hele goede houding ook. En blijft mooi in de aanleuning zo. En beweegt ook gemakkelijk in de 3 gangen. De stap. Heeft regelmaat, heeft ruimte. Heeft daarin ook nog wel ruim voldoende souplesse. De draf. Een fijne draf, tactvol, regelmaat, houding. Maar bij het verruimen zou hij wat meer het voorbeen uit mogen leggen. De galop, veel sprong met houding. Met name de rechtergalop is hij wat stuwend. Daar mist hij wat draagkracht. Linkergalop is wat rustiger in beeld. Lijkt ook meer gedragenheid te tonen. En vandaar ook dat hij dan een rustiger beeld geeft. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. 7,5 voor de stap, 7,5 voor de draf, 7 galop, 7,5 houding in balans, 7 souplesse, 7,5 schakelen, 7,5 impuls. Geven we eind totaal van 81 punten. Dan gaan we nu zo kijken naar nummer 10. Imke RS van Top en Twaai. Een Maurits uit een Beert en die wordt voortgesteld door Dickie Evertsen. Als je zover bent, Dickie, dan mag je starten.
10 Imke RS van Top en Twel. Een paard dat heel braaf laat rijden. Ook braaf overkomt, heel gemoedelijk. Hele stille houding, ook een aanleuning van voor. En het lijkt ook prettig te rijden. De stap, die zou liever nog ietsjes actiever zien. Wel ruim in het voorbeen, maar even wat meer afdruk vanuit het achterbeen en vanuit daar wat meer kracht mogen tonen. De draf heeft voldoende tact, ook bij de verruimingen, ook voldoende ruim, maar blijft wat neerwaarts nog en met het achterbeen gebruiken zou ook wat meer buiging in de gewrichten mogen tonen. Dat geldt ook een beetje voor de galop, met name het rechter galop, nog wat neerwaarts en dan blijft hij vlak, wat weinig sprong naar boven. En de linker galop zou die iets meer nog tot dragen mogen komen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, 6,5 stap, 6,5 draf, 6 voor de galop, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, 6,5 impuls, geven totaal 70 punten. Bo van stal Bellevleur en Johannes uit de merrie van Beert. Als je zover bent mag je starten. Succes! Grote bol. Lange volte de 3 bonen. C, lange volte de 3 bonen. A,
halve grote ronde, enkele vaste stap vooruit. WP, halve grote ronde, enkele vaste stap vooruit bij 1 arbeidsstap. Arbeidsstap tussen BK over aan arbeidsdracht. A is A grote bol. Tussen X en A arbeidsbol links. Tussen X en A arbeidsbol links. W grote bollen. W grote bollen. Tussen 1 en 2 enkele sprongen vooruit. M en C ook aan arbeidskracht. M en C arbeidskracht. Even bij de grote bol de afstrekken. Tussen 1 en K teugels op maat. Kijken naar nummer 11, Bo van Stal Bellevleur. Een totaalbeeld wat prettig om naar te kijken. Ja, een goede houding, stille aanleuning. Met ook wel vlijtige gangen. De stap is stakvol en wel actief. Ook wel voldoende ruim. Er zou nog wat even overtuigender mogen in het gebruik van het achterbeen. En wat meer overstap mogen hebben. Draaft ook wel weer een goede houding en ook wel buiging. Heeft ook veel regelmaat, maar komt in alles dan nog wat souplesse tekort. En dan merk ik ook een beetje in de verruimingen. Dat hij wat moeite mee. En om het voorbeen nog wat meer uit te leggen. De galop, een ruime sprong. En wat neerwaarts zou daarin nog wat meer tot dragen mogen komen. Maar had hij wel weer regelmaat erin. De stap 7, de draven 7, galoppen 7, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, komt op 78,5.
We gaan nu kijken naar, als het goed is, nummer 7. Oké. Silke van het Driehuske, Huxke. Een Tide uit een dochter van Peert. En de Amazone is Fleur Bos. Als je zover bent, mag je starten. A, ik zie binnenkomen ouders eraf. A, ik zie binnenkomen ouders eraf. C, linkerhand. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. Op de volte tussen E en B over een oude stap. De volte tussen E en B over een oude stap. Oude stap tussen E en K over een oude eraf. E, oude stap tussen E en K over een oude eraf. A, X, A, grote volte. A, X, A, grote volte op de volte tussen X en A, oude zoeken links aan te brengen. Op de volte tussen X en A, oude zoeken links aan te brengen.
wenden. F, X wenden. Dus de tekst weer half goed. We hebben de proef gezien van nummer 7, Silke van het Driehoekske. Een paard wat zich wel laat bewerken, laat bereiden, ook wel een stille overhalshouding. Ja, ook nog wel ruim voldoende balans in zijn totaliteit. Ja, maar we zien graag dat hij even nog wat ruimer gaat in gangen, dat daar wat meer rust in komt. De stap is wel actief. Voldoende overstap, daar heeft hij ook nog wel een bepaalde gemakkelijkheid, een soort souplesse in het lichaam. De draf heeft veel actie, vaak in een hoog ritme, wel ruim voldoende taktmatig, maar blijft dan in een hoog ritme bij de verruimingen en zou het voorbeen wat meer uit mogen leggen. De galop, ja, die wordt ook vaak in een wat hoog tempo gereden. En mist hierin dan nog wat draagkracht en het zweefmoment en de schoudervrijheid. We zijn tot de volgende punten gekomen, de stappen 7, trappen 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen. Daar heeft hij soms nog een beetje moeite mee om toch bij het achterbeen te blijven. En impuls 7 en komen op de eindtotaal van 74 punten.
En dat is nummer 14, Teun Keur van de Slachterdiek. En Wijls Wilster uit het Olof Merrie, gereden door Renate Roling.
keuken van de slachterdijk. Een statige merrie met veel houding. Ook een mooie aanleuning. Maakt ook goede overgangen. Het blijft mooi het gewicht bij het achterbeen. Het lijkt ook dat het paard makkelijk en fijn te rijden is. De stap. In het begin was die rechtsachter een beetje korter. Zou hij wat meer door mogen treden. Dat werd later na de galop werd het al een beetje beter. En zou hij daar in de stap ook nog wat meer souplesse mogen tonen en iets overtuigender kunnen. De draf heeft veel houding en veel afdruk. Voldoende souplesse, maar toch een beetje moeite met de verruiming. Dan maak je wel op actie, maar verruimingen, daar valt nog iets te verdienen. De galop is voldoende ruim. Gedragenheid mag nog even verbeteren, maar hij maakt hele mooie overgangen, ook na de galop toe en weer terug naar de draf. We zijn tot de volgende cijfers gekomen: stammen 7, draf 7,5, galop 7,5, houding op balans een 8, souplesse een 7, schakelen een 8, dat heeft te maken met de overgangen, impuls een 7,5, komt op 82,5. Gefeliciteerd. Goed, dames en heren, dit was het einde van deze IBOP in box Tol. Iedereen wel thuis, goede reis en tot eventueel de volgende keer. Dankjewel.